Er waren eens. Er waren eens twee koppeltjes, Willy en Simon in de couche en Isidore en Adeline op de groene. Attentie! Vandaag, de 10 december 53, hebben Willy en Simon hun eerste op de wereld gezet. De Erik. Erik groeide op in een leuke bende van 6. Kattenkwaad te uithalen zat er al heel vroeg in. Aandacht! Vandaag, 1 april 1954, hebben Door en Lin hun tindentelling op de wereld gezet. Reineke. Irena werd door iedereen lekker verwend en beleefde fijne tijden met haar broers en zussen. Beiden groeiden ze uit de tieners die al wat graag een stapje in de wereld gingen zetten om een dansje te placeren. Op een mooie dag, ze waren allebei 15, kwamen ze elkaar tegen op Schunnebroekkermis. En al gauw was het Erik en Irena in één adem. Later stapten ze in het huwelijksbootje. Ik ben zo verliefd, zo verliefd.
Na bijna 1 jaar huwelijk werd in maart 1973 hun eerste spruit geboren, Stanislas. Een blije baby die zich naarmate hij groter werd altijd kon bezigen met autootjes. Enkele maanden later kwam Café Het Spieken op het toneel. Zette Erik zijn liefde voor alles wat Wila had verder als kamionchauffeur. Ik voel me rijk als een koning. Ik heb een truc. Als mijn woning, ik rijd door zon en door regen. Je komt me overal tegen. Het avontuur Het Spieken kwam tot een einde, maar de vrachtwagen bleef. Na enkele rondzwervingen zoals Verstreken, Den Bonny, Interbeton, werden ook een zomerse dag vakantieplannen opzij geschoven en begonnen de ritten naar Duitsland. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan een vrouw die op me wacht. Rijden op een truc leek het einde voor mij. Er bestond voor mij niks beters. De handen aan het stuur als de vogel zo vrij. En ik noemde ze kilometervreters. Intussen tijd werd er gezorgd voor een eigen stulpje waar met man en macht aan gewerkt werd. Irena zorgde dat dit huis een echte thuis werd. Ondertussen klusste ze hier en daar nog wat bij. Een eigen huis, lekker onder de zon. Aangezien het zoontje meestal zijn zinnetje kreeg, besloot Erik zijn munitie ons uit de vrachtwagen te halen. Zo werd dokter Nathalie een jaar later geboren. Een schattige baby die maar al te graag onder het volk vertoonde. De buitenlandse ritten werden steeds zwaarder en zwaarder. In 1988 begonnen ze aan een volgend avontuur. De sector was al snel duidelijk. Het groenteburken was geboren. De garage werd omgetoverd tot winkel. Geld moet rollen, dacht Erik. En de winkel werd al snel een rijdende marktkraam. Marktkramer ben ik geboren. Zwaar en harde werk in 2000 tot een einde. Maar groenten en fruit lieten hun niet los. Ze bleven dagelijks samen naar het werk rijden, terug naar de sla en de tomaten.
datzelfde jaar stapte Stammy in het huwelijksbootje met Nancy. Zij zorgde voor het eerste en tevens enige kleinkind. Ikke! In 2004 waren ook Tante Lee en Moeken aan het huwelijk zien. Sinds het einde van de markten zit er een iets rustiger leven in, met meer tijd voor zichzelf, de familie en vooral het gezin. Zo evolueerden ze van jong koppeltje, boordevol levenslust, naar trotse ouders, schoonouders en grootouders. Ma en pa, Irene en Erik, oma en Pieter, bedankt voor alles. Het is niet ver hier vandaan, heeft geluk me omringd al die jaren. Tussen bloesem en bomen kon ik zorgeloos dromen en geluk kon ik daar al gaan sparen. Was op een heel klein station, waar mijn leven begon. Ik leerde daar van mijn ouders toen lopen. Daar vertrok toen mijn trein, ik moet er dankbaar voor zijn. Nu ben ik groot, maar eens was ik klein. Bedankt lieve ouders, bedankt voor het leven. Bedankt lieve ouders voor wat u mij hebt gegeven. Ik begrijp nu pas goed wat u voor mij hebt gedaan. Bedankt dat mijn liefje uw huis eens mocht staan. Om mij wel eens verdriet, maar dat weet een ander niet. Toch bleef u van mij altijd houden. Ik kreeg van God een lieve vrouw en een kind waar ik veel van hou, waar ik samen mijn leven mee bouwde. Ik denk weer terug aan het station, waar mijn leven toen begon. Waar de trein voor het eerst toen ging rijden. We kenden vreugde en pijn, ik zal er dankbaar voor zijn. Nu ben ik groot, maar eens was ik klein. Bedankt lieve ouders, bedankt voor het leven. Bedankt lieve ouders voor wat u mij hebt gegeven. Ik begrijp nu pas goed wat u voor mij hebt gedaan. Bedankt dat mijn liefje in uw huis eens mocht staan. Bedankt lieve ouders, bedankt voor het leven. Bedankt lieve ouders voor wat u mij hebt gegeven. Ik begrijp nu pas goed wat u voor mij.